Tijdens een korte bijeenkomst in het gebouw van de Nieuw-Guinea-raad in Hollandia heeft gouverneur Platel afscheid genomen. De scheiden Nederlandse bewindhebber richtte zich in het bijzonder tot de Papoea's, die hij op het hart bond vooruit te zien en niet na te kaarten over het verleden. Hij riep hen voorts op steun te geven aan het bewind van de Verenigde Naties. Kort hierop vertrok de gouverneur naar het vliegveld Sentani, waar de hoogste UNO-functionaris José Rolls Bennett en brigadegeneraal Saidudin Khan hem uitgeleide deden, terwijl talrijke Papoea's toekeken. Een erewacht van Pakistanse UNO-troepen stond stram in de houding. De gouverneur inspecteerde voorts een peloton van de Papoea-politie. Nadat de gouverneur met enkele der politiemannen nog een kort gesprek had gevoerd, begaf hij zich naar de gereedstaande Dakota die hem naar Biak zou brengen. Enkele minuten later kon dokter Platel een laatste blik werpen op Hollandia, waar hij gedurende enkele jaren de hoogste Nederlandse gezagsdrager was. Van Biak bracht een DC-8 hem naar Schiphol, waar hij door zijn vrouw en zoons en door staatssecretaris Bot werd begroet. 48 uur hierna werd het Nederlands bestuur over Nieuw-Guinea officieel aan de Verenigde Naties overgedragen.